Kabel Noord had van de provincie een voorlopige gunning gekregen om glasvezel aan te lissen in onder oren Noordoost-Friesland. De verbinding komt op zogenoemde superwitte adressen. Gebieden boetenuit uit nog geen rappe internetontsluiting hebben. Het gaat om 640 huizen in 4 gemeenten. Er is wel één betingst. Het project gaat pas terug als de helft van de bewoners hem aanmeldt. De eerste stap is mensen gaan vragen of ze meedoen. Om te kijken of we die 50% gaan halen. Dat gaan we binnenkort starten. En als dat doorgaat, en daar ga ik vanuit, dan kunnen we in mei los met de eerste graafwerkzaamheden van de aannemer. We zijn hartstikke blij dat we dat uiteindelijk kunnen doen voor de mensen in het buitengebied. Dat is fantastisch. Hier in Zwegerbosk wordt er ook glasvezel online. Het dorp zelfs valt net onder superwit gebied. Maar hoe zijn boetenuit? Wol. Er is aardig wat animo voor de rappe internetverbinding. Maar toch zijn gewoon mensen echt sceptisch. In het verliezen waren er verschillende aanbieders al vaker glasvezeltas zijn. Maar die kwamen er net. Dat zien we heel duidelijk en wij snappen dat ook heel erg dat mensen dat denken. En dus daarom willen we ook eigenlijk ze benaderen in samenwerking met de provincie en met de gemeente. Om duidelijk te maken dat dit echt doorgaat, maar dat het ook een kans is die niet weer terugkomt. De voorlopige gunning is een boppenslag voor Kabel Noord. Maar de superwitte adressen bleven echt de meest onrendabele. Timbevolkt gebied budget namelijk hege kosten voor onlis. Die 50% aanmeldings moet dus helle worden, want oors kan het financieel net uit. We hebben natuurlijk nog heel weinig kosten gemaakt en de provincie heeft een potje geld. Dus stel dat we die 50% niet halen, ik neem aan dat de provincie dan gaat kijken wat ze alsnog wel met dat geld kunnen bereiken. Maar daar gaan we eerst maar even niet vanuit. We denken dat het gaat lukken. En dan gaat u binnenkort met pensioen. Denkt u dat hij het eind van dit project nog ziet voordat hij ermee stopt? Of? Nee, we hebben voor deze aanleg een tijd van 2 jaar gekregen van de provincie. En u zei terecht, ik ga binnenkort vertrekken. Dus ik maak dat als directeur niet meer mee dat dit project klaar wordt.